Van harte welkom allemaal bij Meis op zondag vanuit de Orangerie bij Café Oncle Jean. Vandaag bij mij aan tafel dichter en beeldend kunstenaar Yvonne Nee en redacteur Ad van de Kieboom van uitgeverij De Geurs. Yvonne heeft onlangs gedebuteerd met haar eerste roman Het Scheve Meisje. En Ad van de Kieboom is van uitgeverij De Geurs. Dus het is ontzettend leuk om straks van hem te horen hoe die samenwerking is gegaan. En dan hebben we zoals gewoonlijk vandaag live muziek. En deze keer treden Frank van der Kooi, alt sax, en Robert Jarvis, trombone, voor u op een aantal keren. Yvonne en Ad, hartelijk welkom. Dankjewel. Yvonne, dit is het boek wat jij geschreven hebt. En het is jouw eerste roman. Hoe komt het dat je nu pas je eerste roman bent gaan schrijven? Ik was er al een tijdje in gedachten mee bezig. Op een dag ben ik begonnen. Heel onnadrukkelijk voor mijzelf. En het vorderde en vorderde. Ik dacht, het gaat iets worden wat wellicht een roman mag heten. In ieder geval een boek. Ja, maar dat is mij iets te kort door de bocht. Want jij hebt naam gemaakt als beeldend kunstenaar. Met je poëzie. En je hebt niet zomaar een boek geschreven. Maar ik denk dat dit toch een van de moeilijkste genres is als je over jezelf gaat schrijven. Want het is dus eigenlijk, jij zegt zelf, het is autobiografische fictie, noem jij het. Maar ik krijg zo heel sterk het gevoel dat daar toch wel heel veel dingen vanuit jouw jeugd in zitten. En niet alleen je jeugd. Wat ik er zo bijzonder aan vind, wat ik bij mijn weten ook niet ooit eerder gelezen heb. Jij begint al eigenlijk al heel lang, vanaf dat je 1 jaar bent, dan komen er al beelden. Ja. Is dat echt zo? Dat is echt zo, of ja. Natuurlijk niet waar ik begin, is het zelfs voor de geboorte en tot een paar weken en zo. Dat is niet waar, dat is gereconstrueerd, zou je kunnen zeggen. Wat mij is verteld ook. Maar die beelden van ongeveer 2 jaar, die zijn zeker werkelijk. Ja. Die bestaan als herinnering. Jij hebt nooit de behoefte gehad om naast je poëzie, want dat had je natuurlijk ook kunnen doen, toen al met dat boek begonnen. Bijvoorbeeld toen je 20, 21 was. Ja. Maar ik vond, kon je het toen nog niet? Het beviel me niet. Ik heb allerlei starts gemaakt en dat beviel me niet. Ik heb het idee dat ik nu een toon heb geraakt, een aanpak. Want er zijn ook wisselende stemmen eigenlijk in dat boek, hè? Verschillende gezichtshoeken als het ware. En daarmee begaf ik me op een spoor wat me heel erg beviel, waar ik contact mee had direct. Vertel even aan de mensen van heel in het kort waar dat boek nou precies over gaat. Ja, je zou het heel kort kunnen zeggen van de landing op een vreemde planeet. Ja, en wat bedoel jij dan met die vreemde planeet? Ja, dat is als je geboren wordt, waar je dan terechtkomt. Ja, en dit was eigenlijk, als ik het zo begrijp uit je boek, van voelde je je niet zo ontzettend thuis waar je geland bent? Nee, nou is dat denk ik enigszins universeel, omdat geen enkel kind weet waar die terechtkomt en het maar moet afwachten wat er gebeurt. En eigenlijk een speelbal is van ouders en omgeving. Dat is in die zin universeel. Ieder kind is een buitenbeentje, maar ja, je kunt het kind een beetje op weg helpen en je kunt het iets gemakkelijker maken en je kunt het moeilijker maken. En daar zijn oneindig veel variaties in. Ja, maar dat bedoelde ik ook, dat ik zei van, je moet er denk ik moed voor vergaren, omdat dat beeld niet altijd zo gezellig is als je dat naar buiten brengt. Nee, nee. En ik krijg toch de indruk dat je toch een eenzaam kind bent geweest. Ja, ik denk dat je dat wel kunt zeggen, ja. Ik ga er straks op door, maar we hebben samen een klein filmpje gemaakt bij jou thuis, zodat iedereen ook kan zien van waar jij dat boek geschreven hebt. En even toch ook nog wat beelden van jouw andere kunst. Gaan we even naar kijken. Nou ja, dus ik heb een grote lijn.
voordat de crisis begon, dat jij heel veel opdrachten ook hebt gehad, in opdrachten hebt gewerkt. Ja. En ook voor particulieren van alles hebt gemaakt. Maar is dat nou, dat is net 2008, drastisch veranderd? Ja, nou, en vooral eigenlijk de laatste 2 jaar is het heel erg. Het ergste wat ik ooit heb meegemaakt zelfs. En dat is allemaal dankzij de politiek. Ik hoor het van veel meer mensen, kunst en cultuur zijn verdacht gemaakt. En dat is heel erg vervelend. Dat is nog uit de tijd van Hoge Zels. Ja, inderdaad. Ja. Kwalijk, ja. Maar het is ook gemeentes geven niet zoveel geld. Op de opdracht gewoon van architecten. Ja. Heb je het boek van het Rembrandtjaar? Dat vond ik ook zo'n prachtig boek. Dat had toen in het museum moeten liggen. Ja, en, zeker. Dat was een rare geschiedenis. Die zal ik je ook nog vertellen, maar dat was een prachtig project. In Leiden is dat toen gekomen. Dat is gedragen door particulieren. En die werden destijds zelfs door politici weggehouden. Maar de koningin die had ook wat te zeggen. Oh ja. En die zei toen. Die liet een hofdame naar mijn uitgever stappen. Die tussen de moord en dood stond. En ze liet zeggen. Van dat ze heel blij was met dit boek. En dat ze daarvoor hartelijk dankte. Oh, dat is leuk. Ja, want het was een van de prachtige uitgaven. Echt. Nee, het was schitterend. En de combinatie van het verhaal en het beeld wat je het gericht waren het. Hè? Ja, en eigenlijk de hele tijd neem ik onder de loep. Het was ook heel spannend om dat te doen. Zowel de filosofie. Dat is de achtergrond geweest voor een opvoering in de Grote Kerk. Dat was in 2010. Dus toen ging, toen wilde de gemeente ook gewoon dat soort dingen. Met Frank van der Kooi heb ik toen een uitvoering gegeven. En dit was het decor. Ik liet dit uitprinten op 9 meter. En dat is een heel mooi panorama. Met allemaal lijntjes, alleen maar. Ja, dit is dan mijn schrijver. En hier ben ik dan. Ja, hier ook. Absoluut haak ik. Was dat een ander leven dan als je poëzie schrijft? Ik kan me voorstellen dat je dat tussendoor doet. Dat je een poos geschilderd hebt en dat je dan een iets hebt waar je graag over een gedicht over wilt maken. Maar schrijven is natuurlijk toch iets anders. Ja, is zeker iets anders. En ik heb ook. Ik heb dat ook al voor 2 weken beschouwd. En ook best wel lastig. En ik heb wel vaak gedacht, ik moet er eentje kiezen, maar nu is er eerder iets bijgekomen dan dat iets anders. En heeft dat toch iets. Want het is een verlaagd debuut. En je hebt toch een groot gedeelte van jouw arbeidszaam leven mee met poëzie en beelden bezig geweest. Je heeft dat toch nog iets met de crisis te maken, dat je nu dacht, ik ga een boek schrijven. Nou, eerder in die zin wel, dat ik nu dus tijd voor had. Precies. Er zijn veel minder opdrachten en ik dacht, nou, ik kan dat nu wel wagen. Iets anders, of dat heeft iets met de verwondering te maken, of waarvan ik denk, dat is nog niet. Heeft nog geen vorm gekregen. Ik weet het niet, maar het ligt misschien wat dicht bij het beeldende, omdat daar de taal en het denken niet zo. In ieder geval, die zijn eigenlijk niet aanwezig. Dat is een ander domein van jonge kinderen. Ja, het is een wereld. Maar het wordt daar ontwikkeld. Ja, Yvonne, dat is de plaats waar je dat boek geschreven hebt. En jij zegt dus van, het kind heeft ook nog geen taal, dat moet nog ontwikkeld worden. En dat vergelijk je dan met je andere kunst. Maar wat zijn nou je vroegste herinneringen? Want dat zijn vaak pijnlijke herinneringen. Ja, één heel duidelijk is dat verknippen van dat wandkleed. Dat schitterende kleed wat mijn tante had gemaakt. De tante van het meisje. Ik heb nog, moet ik zeggen of het meisje? Dat is wel de vroegste herinnering. Zeg maar ik. Dat is dan, anders dan komen we misschien nog in verwarring op. Ja. Want ik vraag nu wat jou. Ja, dat komt dan in het absoluut samen. Ja, het verknippen van een prachtig door mijn tante cadeau, bij mijn geboorte cadeau gedaan kleed. Het soort, ik noem ook tapijt van Bayeux eigenlijk. Want er zat heel veel werk in met allemaal figuurtjes van vilt. En dat begon ik op
een geïnspireerd ogenblik toen ik twee of drie was, wat zeg ik, twee, het was echt heel vroeg, 2 jaar, ben ik dat gaan verknippen met mijn kinderschaar. Met als idee van ik ga iets schitterends maken. Ik ga iets maken wat nog veel mooier is dan het tapijt. Ja, en dat is natuurlijk niet in dank afgenomen, dat snap je. Ja, en dat herinner ik me. Ja, en dat beschrijf je dan ook in dat boek. Heb je er lang over nagedacht? Want jouw moeder leeft nog. Je broer, die in het broertje in je boek, waarvan jij eigenlijk al zegt, als hij net geboren is, op een gegeven ogenblik zeg je tegen jouw vader van, broertje moet weg. Ja, dus dan wel later. Want, ja. Hoe kwam dat, dat je hem niet mocht? Dominant aanwezig, altijd als mijn wereld verstorende factor eigenlijk. Ja. Yvonne, ik wil graag dat je met een stukje voorleest uit het begin van het boek. Maar voordat je met dat stukje begint wat je echt gaat lezen, moet je even vertellen. Dat moet je even inleiden. Oh ja, ja, het begint, dat is geen surrealistische scène, enigszins wel, dat ik nog niet geboren ben. En ik sta achter een zwart doek te wachten totdat ik geboren mag op dat moment. Maar dat komt van een beeld af wat op een foto staat, waar mijn ouders samen een rol spelen, ook letterlijk, als Sinterklaas en Zwarte Piet. En heb jij die foto, bekeek jij die weer toen je volwassen was? Ja. Of, en... Nou, dus je kijkt naar die foto. Je ouders staan erop als Sinterklaas en Zwarte Piet. Ja. Jij bent nog niet geboren. Nee, ze zijn ook nog niet getrouwd. Ze zijn nog maar collega's. 18 en... Ja, en 12 jaar meer, 30. Ja. Dus een groot leeftijdsverschil, groot fysiek verschil ook tussen de twee. Ik sta al een hele tijd achter het zwarte doek. Vanaf het moment dat ze met elkaar kennis maken, is daar mijn plaats. Moeder is dan pas 17. En dat doek, dat is dan dus ook op die foto te zien. Dat is een soort mysterieus, magisch vierkant of rechthoek. En is dat daar... die doek waar die fotograaf onder ging vroeger? Nee, het was gewoon iets op de achtergrond. Iets wat zwart is en het zou een deur kunnen zijn, het zou een gordijn kunnen zijn. Dat is volkomen ongedefinieerd. Het is niet herkenbaar, maar wel zo'n rechthoek. En ik dacht, ja, dat is mysterieus. Ik heb daar gewoon over gefantaseerd wat dat was. En moeder is dan pas 17, vader 29. Ik heb lange tijd gedacht dat zowel hun ontmoeting als mijn geboorte een toevalligheid is. Een onbeduidende speling van het lot. Inmiddels weet ik dat een dergelijk lichtzinnig toeval niet kan bestaan. Niets is zonder reden. Wat me overkwam, heeft direct een richting. Mijn toekomstige ouders zullen niet in staat zijn de hoofdlijn in de plannen voor hun kind te veranderen. Zo is daar de objectieve dwang van erfelijke eigenschappen en bloedband. Zij voeden de noodzakelijke angsten. Ook zetten ze me spoedig aan het belang van het gezin te relativeren ten gunste van ontmoetingen elders. Want verwantschappen op andere niveaus wachten op ontdekking. Deze ouders in wording duwen me langzaam en consequent in de richting van een bestemming die nu nog schimmig is. Alsof een camera met een open sluiter een opname maakt van een verschijning die onophoudelijk beweegt. Mijn verbinding met deze twee mensen is gebiedend en los. Een haperend contact dat soms letterlijk de adem doet stokken, soms het hele lijf onder stroom zet. Het houdt boodschappen tegen. Lang voor ik dit erken, ben ik een luisterend oor geworden voor wat mijn eigen ziel mij dicteert. Dat klinkt gemakkelijker dan het is. Ik hoor stemmen op grote afstand. Zijn het wel stemmen? Zo klinken kleine bergstromen ook. Ik hoor fellere tonen. Bellen. Een trompet die van boven lijken te komen. Of is dit alles toch niet meer dan een zacht gezoem? Wanneer ik me inspan, valt hierin enige harmonie te beluisteren. Wat me vooral bezighoudt, is wat de tonen zeggen. In de ogen van mijn directe omgeving ben ik volstrekt onbeduidend. Dat is van cruciaal belang. Ze zien me over het hoofd. Zo lang mogelijk. En dat is onaangenaam. Om te beginnen sta ik ruim 4 jaar achter het zwarte doek. Een klein deel maar van de tijd die het hele traject vraagt. Die 4 jaren vliegen voorbij. Moeder is 21 als ze van mij bevalt. In de Nieuwstraat. Het zwarte doek gaat opzij.
Dit onderdeel van de reis verloopt zonder ontberingen. Ik kom naakt aan. En dan begint het. Jij schrijft dat... dit, zo ziet het boek van Yvonne eruit. Het scheve meisje. We moeten straks er ook nog even over hebben waar dat op slaat, dat scheve meisje. En ik vind het mooi. Van een kind vragen we ons vaak af wat er in zijn of haar hoofd omgaat. Yvonne legt de complexiteit van de kinderziel bloot en laat tegelijkertijd het geheim intact. Als kind kun je niet verweren. Vertel eens, wat voor soort vader was jouw man? Ach, jouw vader. Wat voor vader was... Ja. Wat voor... Had je? Ja. Ja, nou, om te beginnen was het een hele, hele lange man. En in mijn omgeving waren er niet zulke lange mensen. Die lengte heb jij dus van hem geërfd? En mijn moeder was heel erg kort. Heel 1,55 meter. Dus dat is een enorm verschil. Mijn vader 2 meter. En ja, in die tijd had een vader ook de natuurlijke rol van autoriteit. Gezinshoofd. Dat gold echt heel sterk in het gezin waar ik vandaan kom. Maar dat was in die tijd, was dat ook vrij normaal? Ja, dat was normaal. Ja. Maar het werd extra versterkt door zijn lengte. En hij was ook ambitieus en hij vond zichzelf ook de belangrijkste van het gezin. Maar hij prees je niet als kind. Het was bijna nooit goed wat je deed, nee, hè? Nee, dat was... hij vond kinderen moesten vooral bescheidenheid leren. En dat is misschien een beetje overdreven. Ja, heeft hij een beetje overdreven, denk ik. Nou, maar wat mij dus ontzettend opviel... Als jij een tien voor... Want op school, daar ging er eigenlijk een andere wereld voor je over, ja, hè? Ja. Hoe kwam dat? Ik vond het heerlijk. Hoe kwam dat? Ja, mijn nieuwsgierigheid werd beantwoord en ik deed daar gewoon mee, maar. Ik werd daar wel opgemerkt. Ja, je werd gezien. Dus eigenlijk vind je het ergste dat je niet gezien bent als kind? Ik denk het wel, ja. Nee, zeker, dat is zo. Ja. Maar jouw vader, dat beschrijf je toch in je boek, dat je ook eigenlijk wel begrijpt bij hem waar dat vandaan komt. Yes. Ja. Vertel daar eens iets over. Hij wilde natuurlijk ook een avontuurlijk leven. En hij heeft. Hij was de lieveling van zijn moeder. Hij. Lange krullen. Dat vond hij niet zo stoer. Hè? Dus, ja, uiteindelijk is hij dus als vrijwilliger naar Indonesië gegaan, Nederlands-Indië. Om daar zijn avontuur toch te halen. En het was natuurlijk helemaal niet zo'n leuke. Oorlog daar, het was toch een oorlog. En daar heeft hij ook wel vreselijke dingen meegemaakt. Waar hij niet over wil praten. En uiteindelijk is hij mijn veel jongere moeder tegengekomen. Nou ja, en hij is heel ambitieus. Hij komt uit een armoedige omgeving ook. Ze woonden in een kippenhok met het gezin in zijn kindertijd. Dus voor hem was armoede... iets heel angstaanjagends. Dat wilde hij absoluut niet. Dus hij eiste eigenlijk ook een leven voor zichzelf op. Nieuwe materialiteit, nieuwe welvaart in de wederopbouw. Dus dat is heel begrijpelijk dat hij dat echt wilde... en dat hij zich daar niet van af liet brengen. Maar wat deed het met... Hij heeft jou onzeker gemaakt. Ja. Door wat bijvoorbeeld die tiener op die school, dat die zei van, nou ja, tiener, je hebt er zelf niks voor bedacht. Hij vond die ijver wordt beloond. En ja, wat ik ook heel aangrijpend vond en wat dat dan met je doet, is als jij uit school komt en de meester heeft tegen jou gezegd, wat kan jij mooi zingen? Daar moet je iets mee doen. Vertel eens even hoe dat ging. Ja, dat was zo'n... We moesten één keer per week, geloof ik, een versje zingen. Een christelijk lied. En dan zat de bovenmeester, zo heette dat nog, die zat achter het harmonium. Want ik ging naar een christelijke school. We zijn niet christelijk opgevoed van huis uit, maar het was een christelijke school. Dus wij, om de beurt moesten we dan naast het harmonium komen zingen. En dat vond ik heel griezelig natuurlijk, want inderdaad, het zelfvertrouwen, daar ontbrak wel wat aan. En toen kwam er toch in één keer een heel mooi geluid uit, want ik herinner me dat dus, dat hij dat zei. Ik herinner me verder niet, maar behalve dat hij dat zei. En dat het dus lukte.
En dat vond ik heel bijzonder. Dat vond ik fijn. En dan vervolgens kom je daarmee thuis en ja, goh, hè. De ene speelt blokfluit en de andere. Ik denk, goh, zingen zou wel leuk zijn, hè. Maar nee, ze dachten meteen, ja, dan ga je in zo'n raar christelijk koortje zitten. Dat moeten we niet hebben. Ja, maar ik kan met een liedje met de gitaar. Ja, nee, dat heb ik niet eens durven zeggen. Nou ja, zo gaat het dan. Nee, maar hoe reageerde hij toen jij het verhaal vertelde? Nauwelijks van thuis. Zoals je dat juist. Zoals ja. Je, toen je thuis kwam en je zei, gewoon de meester heeft gezegd, ik kan heel mooi zingen en ik moet er iets met die stem doen. Ja, nou, dan gaat hij zelf zingen en dan tulp uit Amsterdam of zo. En ja, kon die man zo goed zingen als mijn vader. Ja, hij kon ook goed zingen. Ja, dat doet het. Hij deed alles beter. Ja, hij deed alles beter. Hij deed alles beter. Ja. Hij was God. Schaamde je eigenlijk later voor je ouders ten opzichte van de andere kinderen? Nou, ze vonden mijn vader allemaal ook wel leuk. En hij deed zijn uiterste best dat mijn vriendjes en vriendinnetjes hem ook leuk vonden. Dus die dus andere hij had eigenlijk twee rollen? Ja, hij speelde eigenlijk alle rollen tegelijk. Ja, ja. Hij nam iedereen zijn rol wel over. Buitenshuis en binnenshuis. En dan wordt hij na 4 jaar, ze lieten je toch eigenlijk in die eerste 4 jaar, lieten ze je nog? Ja, ze lieten me gewoon van, nou ja, ik was altijd wel bezig. Want het was altijd wel iets wat ik interessant vond. En, maar toen werd je broertje geboren. Ja. Hoe ging dat toen? Ja, dat was voor mij onvoorbereid. Ik kon me niet herinneren dat iemand mij daar iets over had gezegd. Nee, dat vind ik ook. Je werd naar je oma gestuurd en toen je terugkwam. Ik dacht ook dat ze me wegdeden, want het was een beetje geheimzinnig allemaal. Ja, maar die hele seksualiteit was natuurlijk in daar werd helemaal niet over gesproken. Oh, met geen woord. Nee, met geen woord. Nee, werkelijk niet. Nee, en, dus dat was ook eigenlijk de hele... Dat is dus in dat moment was in 1962. Ja, maar die jaren 40 en 50, en jij bent dus in die prille jaren 60 opgegroeid, toen was dat natuurlijk in Zeeland, ja. Was dat nog heel nog erg een beetje zo, erger, begon, denk ik. In Amsterdam begon het natuurlijk de revolutie, maar dat duurde heel lang voordat dat op het platteland ook was. Dus ja, dat beschrijf je ook als het meisje. Ongesteld wordt, hoe dat gaat, dat je je ongeluk schrikt. Nou, ja, natuurlijk, ja. Zeker, ja, allemaal, ja, en alles is dus schrikachtig. Ja. Nou ja, jij was een kind wat je terugtrok, dat je wel zegt veilige plekjes op de wc en je terugtrekken boven op zolder als je vader daar ook bezig is. Want hij maakte ook filmpjes. Vertel daar even iets over. Ja, dat is heel grappig. Want ja, en hij was natuurlijk, hij was artistiek begaafd. Ik bedoel, dat was hij ook echt. Hij heeft ook geschilderd. En op een gegeven moment kreeg hij de nieuwe technieken. De Super 8 film. Ja, dat was, vond hij geweldig. Ja, ik ga speelfilms maken. Dus het hele gezin werd ingeschakeld. Dan had hij scenario's geschreven. En dan moesten wij daarin spelen als kinderen. Maar ook mijn moeder. En wij moesten die rollen van hem spelen. En, maar die rol wilde je, wilde je helemaal niet spelen. En de anderen wilden die rol wel spelen. Het ging allemaal een beetje nukkig. Want het was duidelijk dat wij allemaal niet getalenteerd waren. Nou ja, daar deed mijn vader nog een schepje bovenop. Van ja, nee, jullie kunnen er niks van. Maar ja, we moesten het toch doen. Ja. Dat was ook allemaal heel grappig eigenlijk. Tegenstrijdig. Maar ja, enigszins dramatisch ook wel weer. En jouw moeder vond alles geweldig wat jouw vader deed. Die aanbad hem. Ja. Wat heeft dat? Je bent je steeds meer af gaan zetten, hoe ouder je werd. Het werd natuurlijk steeds erger, ja, omdat je wil daar, omdat je leeft, dus je wil weg. Ik bedoel, je wil leven, je wil bewegen, je wil handelen en je voelt dat gaat niet. Er zit een omheining, je zit opgesloten als het ware. Dus je probeert daar toch uit te komen. En dat wordt steeds erger. Nou, daar gaan we straks over door. Want we gaan even naar deze geweldige muzikanten kijken. En ik wil... misschien kun je even voor de microfoon gaan staan. Want ik wil je even heel kort interviewen, Frank van Van der Kooi en Robert Jarvis. Nou, fantastisch dat jullie hier komen. Maar jullie hebben... gisteravond een heel bijzonder concert gegeven. Vertel daar even iets over. Ja, dat was een concert in het kader van Interference Festival van Stichting IDFIX.
En Stichting Idefictie had mij gevraagd om daar onderdeel van te zijn. Het is een festival wat gaat over kleur. Dus elk jaar of elke twee jaar doen zij een festival met een ander thema. En dit jaar was het thema was kleur. En ze hadden mij gevraagd of ik een combinatie kon maken tussen muziek en kleur. Dat was eigenlijk hun vraag aan mij. En daar heb ik ja op gezegd. Daar is die voorstelling van gisteravond uit voortgekomen. Ja, want maar het was heel. Jullie hadden ook heel bijzonder publiek, hè? Ja, er was sowieso vrij veel publiek. Dat dankzij de social media tegenwoordig kan je best veel mensen bereiken. En zij hadden hun reclamefolder van die voorstelling hadden ze in het Arabisch laten vertalen. En uitgedeeld ook in het asielzoekerscentrum wat er pal tegenaan ligt in de oude gevangenis van Breda. En daar hebben heel veel mensen op gereageerd. Daar, ze zaten heel veel, vooral heel veel kinderen, Syrische kinderen, die zaten op de eerste rij op de grond. Heel aandachtig te luisteren. Ja. Want Robert is ook geluidskunstenaar. En, uit Engeland, ja. En dat hebben jullie gebruikt in die, de geluiden van die auto's in die parkeergarage. Ja, we hadden een van tevoren opgenomen track met strijkers en piano. En we hadden 9 auto's hebben we daar naar binnen laten komen met hun bestuurders. En die waren onderdeel van de muziek. Dus de geluiden die de auto's kunnen maken met de motor en de klakson en trommel op het dak en de deuren slaan. En het heet Switching Colors. Dat heeft met kleur te maken. Je hebt het gecomponeerd. Je hebt het zelf gecomponeerd. Ja, het is conceptueel. Ik heb het eigenlijk allemaal bedacht. Veel van de muzici die heb ik wel geïnstrueerd. Maar bijna iedereen heeft het op een vrije manier kunnen invullen. Dus wel binnen de kaders die ik gecreëerd heb. Maar dat was voor het eerst, Frank, dat je zoiets hebt gedaan. Nee, met Robert werk ik al eigenlijk heel lang, sinds 1994, 1995. Ja, dus wij hebben wel meerdere projecten gedaan in Engeland en Nederland. Ook in Breda hebben we wel meer van dit soort conceptuele dingen gedaan. Ja. Want Robert componeert ook en is geluidskunstenaar en maakt geluidsinstallaties. En heeft hij hier nog een heb jij het alleen bedacht deze keer? Deze keer komt het allemaal uit mijn koker. En hij mocht het uitvoeren. En hij is een. Robert is natuurlijk een muzikant die. Een fantastische improvisator. En dat zijn muzici die schaars zijn. En daarom vraag ik hem altijd, omdat ik hem heel makkelijk kan inschuiven in zijn project. Ik vind het heel bijzonder dat ik op het idee kwam, omdat jij met Yvonne samenwerkt. Ook op verschillende presentaties. En toen dacht ik, nou, dan ga ik Frank als muzikus vragen of die wil spelen. Ja, en dan krijg je zo'n cadeautje erbij. Dus dat is heel bijzonder. Want Robert, you are welcome here. Thank you. You are this evening, you are flying to Paris. I'm driving to Lens. To driving? Yeah. Driving. And what are you going to do there? I'm gonna have dinner with some friends. Oh, that's nice. 2 years ago, I worked in Lens for 3 months doing a big installation in the town, sound installation. And when I was there, I made many friends. And so I go back sometimes and say hello. Also, it's a great honor for us to have you here. Wat gaan jullie spelen? We gaan 2 stukjes spelen uit de voorstelling van gisteravond. En het gaat dus over kleur. Dus het eerste stuk is het begin van groen. Wat ik geïnterpreteerd heb als natuur. En het tweede stuk, maar dat komt later denk ik, gaat over geel. En dat is, gebruik je geen beeld bij? Nee, het is puur abstract zou je kunnen zeggen. Ja. Dat hopen wij dan. Het is heel slecht te verstaan straks in de uitzending, omdat jullie geen geluid hebben. Dus vragen na afloop graag.
Ja. Ik wil het graag gaan horen. Gesprek beginnen, wil ik nog even een filmpje laten zien toen Yvonne haar boek presenteerde in het Breda's Museum en dat Paul de Pla nam het eerste boek in ontvangst. Hè? Ja. En haar uitgever, jij werd nog heel kort door je uitgever even geïnterviewd. Kunstenares Yvonne Nee heeft haar debuutroman Het Scheve Meisje in het Breda's Museum gepresenteerd. Het eerste exemplaar werd uitgereikt aan burgemeester De Pla. Deze is het, Het Scheve Meisje. Het gaat over een kind, ja, de wereld van het kind, van binnenuit. Ik ben daar ingekropen, vanuit mijn eigen ervaringen sprekend. Maar ja, het kind komt zonder gebruiksaanwijzing ter wereld. Weet van niks. Best lastig. Ook mooi. Ouders, ik was het eerste kind.
wisten ook van niks hoe het moest. Met elkaar moet je dat avontuur aangaan. En daarover gaat dat eigenlijk. Met vallen, opstaan, met veel hindernissen. En dan heel zintuigelijk beschreven, want het is ook een kind. Ja, ieder kind wordt zonder taal geboren. Dus ook dat moet uitgevonden worden. De hele communicatie moet uitgevonden worden. En dan gaat natuurlijk van alles mis. Het heeft ook een beetje de ondertitel over dromers en buitenbeentjes. Ja. Was jij zo'n dromer vroeger als kind? Ja, ik was een stil kind. Dus ze dachten ook, ze is niet helemaal in orde. Stil in het hoekje de hele dag? Ik was altijd bezig. Al heel snel een tekenboekje. Maar ook, ja, ik zat vaak te denken, te dromen. En dan weet de ander natuurlijk niet wat erin omgaat en wat je ermee moet doen. Ik denk dat haar grote kracht is dat ze op een hele beeldende manier de meest eenvoudige dingen waarvan we denken, nou, dat weten we allemaal wel, weer op een nieuwe manier kan laten zien. U kent het werk van Yvonne Nee als de dichteres, hè, de dichtbundels. Nu is er een roman, u heeft het boek gekocht. Wat verwacht u van... Van dat werk. Wat verwacht u voor stijl? Heeft u enig idee wat de romancier Yvonne Nee gaat betekenen? Nou, dat is een goede vraag, want de poëzie is natuurlijk niet per definitie proza. Het is zelfs per definitie iets anders. Dus ik ben echt heel benieuwd. Maar ik denk dat ik heb ook net begrepen ook, bij de presentatie, dat er ook gedichten in voorkomen. Dus dat zal dan min of meer bekend zijn. Alhoewel Yvonne toch wel iemand is die met verrassingen komt. Maar zeg maar, het boek zelf qua inhoud, ik heb wel iets over gelezen. Ik heb deze uitnodiging thuis gehad, dus daar heb ik al het een en ander in kunnen lezen. En ik ben zeer benieuwd. Ja, dat zat er altijd al in. Het was eigenlijk al op de lagere school dat ik dat graag wilde. Ik maakte dan boekjes en ik naaide ze ook in elkaar en zo. En dan schreef ik ze helemaal vol. Dat was op de middelbare school ook nog. Ik zou eerst Nederlands gaan studeren. Maar ik dacht, ja, ik wil eigenlijk gewoon zelf het creatieve proces. Dat vond ik heel erg belangrijk voor mij. Zou zomaar eens kunnen lukken dat Yvonne Nee doorbreekt landelijk als schrijfster? Oh, zeker, absoluut. Ja, zeker, zeker. Ik kende haar kwaliteit als dichteres. En dus ik ben des te benieuwder naar wat ons en mij, dus mijn vrouw en mij, te wachten staat als lezer. Yvonne, wanneer ben jij, want eigenlijk als je begint te schrijven is het natuurlijk heel belangrijk dat je een uitgever hebt die jouw boek wil hebben. Nou was dat dus niet het allermoeilijkste voor jou, omdat jij al met diverse uitgevers contact had. Want je hebt eerst je boeken bij De Bezige Bij uitgegeven. Ja, dat is alweer een tijdje terug. En ja. Sinds hoe lang zit je bij De Geus? 2009. En Ad, jij bent redacteur bij De Geus, al vanaf 1995. Klopt. Wanneer kwam Yvonne voor het eerst in mijn leven jouw boek? Je bedoelt met dit boek? Met dit boek, ja. Nou, dat weet ik niet precies. Ik denk dat het een jaar of tweeënhalf geleden is. Ze had al eerder aangegeven dat ze met proza bezig was. Ze had al wat kortere verhalen geschreven. Daar had ik ook een aantal van gelezen. En toen kwam ze met dit idee. Hè, om een roman te schrijven die gebaseerd was op haar jeugd. En toen waren we in eerste instantie een beetje af. Ja. Ja, maar je afwachtend. Niet afwachtend. Afwachtend waren we, ja. Want het is, kijk, als je. Het werd net ook al gezegd, poëzie is toch iets anders dan proza. Ja. We merken dat mensen die van bijvoorbeeld van het dichten, maar ook vanuit de theaterwereld proza willen gaan schrijven, vaak heel veel moeite hebben om met de ruimte die ze ineens voor zich zien. De ruimte geldt vooral voor poëzie, maar bij theater bestaat het dialoog, dus daar moet je weer voor alles omheen verzinnen. En de eerste proeven, die smaakten eigenlijk wel meteen naar meer. Dus ik was heel erg verrast door het schijnbare gemak waarmee Yvonne overschakelde van de poëzie naar het proza. Terwijl je in haar proza heel duidelijk ook poëtische elementen ziet. Ze las net een fragment voor. Dat het is zowel poëtisch als zintuigelijk, werd net ook gezegd. Zei je zelf trouwens, zintuigelijk. Er zit een filosofische toon onder. En wat ze heel goed kan, is dat scherpe observeren, waarnemen, maar het vervolgens ook weer omzetten in prachtige taal. En dat zijn allemaal wel dingen die je moet doen om van zo'n boek een boeiende roman te maken. Want het verhaal zelf,
Kijk, het is geen avonturenroman. Hè? Het is geen verhaal over piraten of over grote verzengende liefde. Het is op een heel erg bijna eenvoudig niveau. En hou dat maar eens spannend. Nou, daar is enorm goed in geslaagd. Ja, maar wat daarin in gebeurt, dat neemt je wel mee. Ja, het kan ook een verhaal worden van en toen nog een anekdote erachteraan. Nee, dat is de valkuil. Ik heb ook verschillende dingen echt opnieuw gelezen. Dat ik dacht, hoe doet ze dat nu toch? Want het is mooi. Het is mooi van taal. En het neemt je toch mee. Dat is omdat het toch een verontrustend boek is. Van, dat je steeds denkt van, wat gaat er met dat kind gebeuren? Want je had ook, dat je kunt ook kapot gemaakt worden. Ja. Dat je echt al jezelf vertrouwt. Nou, daar vraag ik straks nog wel iets over. Ik wil eerst eens met Ad gaan. Dus naar die verhalen zei jij, van ga maar door. Wij zien er wel iets in. Ja, wij hebben er wel vertrouwen in dat het gaat lukken. En hoe vaak ben je toen naar Ad toegegaan? Heb je hem heel regelmatig dat laten lezen? Want zo'n positie van schrijver is vrij kwetsbaar, denk ik. Ja. Want het is je kindje. Toen was ik op de helft. Ik zei, misschien is het goed dat je het nu even leest wat ik nu heb. Of het wel wat is. Ja, en toen ging jij dat lezen. En hoe ging dat? Het lezen, nou. Want daar moet jij rekening mee houden. Zij is natuurlijk kwetsbaar. Ze wil natuurlijk horen dat ze een hartstikke goed boek geschreven heeft. Zeker. Nou, dat wil iedereen horen. En dat is niet altijd het geval. Dus daar moet je heel voorzichtig mee omgaan. Kijk, wat heel belangrijk is in de relatie tussen de redacteur en de auteur, is dat er vertrouwen is. Hè, dat je ervan uitgaat dat de redacteur hetzelfde belang heeft als de auteur, namelijk het best mogelijke boek maken. En de belangrijkste voorwaarde is dat je als redacteur begrijpt wat een auteur wil. En dat je probeert om dat er zo goed mogelijk uit te laten komen. Het gaat er niet om dat er in het boek staat wat ik interessant zou vinden, maar... Maar wat had je aanmerkingen? Nou, ik moet zeggen dat... En dat is niet omdat Yvonne hier nou zit, maar... het boek was eigenlijk al behoorlijk af. Yvonne werkt heel precies. Nou, dat zie je ook aan formuleringen. Dus soms heb je boeken waar je verschrikkelijk veel aan moet doen als het gaat om de structuur, ontwikkeling van personages enzovoorts. En hier was het eigenlijk meer een kwestie van stukken eruit halen die een herhaling van een gevoel waren. En zorgen dat de lijn vloeiend bleef. Maar op het zinsniveau, waar vaak ook heel veel aan te doen is, dus het niveau van de stijl is dat eigenlijk, was er bij Yvonne verrassend weinig te redigeren. Ja, dus Yvonne is eigenlijk een auteur zoals je er 12 in een dozijn. Dat klinkt heel negatief. Nee, maar waarvan je er veel meer wil hebben. Ja, maar dat is natuurlijk ook heel persoonlijk. Want ik heb ook even de recensies gelezen. En allemaal vinden ze toch een boek wat je meeneemt. Maar dan zie ik ook van, er had nog wat meer aan, zegt één iemand, er had nog wat meer aan geschaafd moeten worden. Nou, de vraag is dan altijd. Dus ben je, dat is natuurlijk persoonlijk. Ja. Kijk, het is altijd. Kritiek moet je serieus nemen. Hè? Elke lezer die leest vanuit haar of zijn eigen bagage een boek en die zal. De een is gegrepen en de ander heeft er heel veel moeite mee. Nou, dat is iets persoonlijks. Maar als mensen zeggen er had nog meer aan geschaafd moeten worden, dan wil ik heel graag weten wat het dan precies is. He, vond je dat er op een gegeven moment dat de spanning wegviel, dat er inderdaad te veel informatie was in het boek? Dus maar dat goed, is altijd. Daar had ze dus geen. Halverwege kreeg jij weer het. Jij kon doorgaan met schrijven. Dan is er iets, een boek heel goed vinden. Hoe promoot je dan zo'n boek? Dat ik bijvoorbeeld ook een goede recensie krijg in de krant, in de Volkskrant of in de NRC of in De Groene. Nou, waar dan ook allemaal de boekbesprekingen inkomen. Moet dat je gegund worden?
Dat moet je voor een deel... Moet je uit dat Amsterdamse circuit komen? Nee. Werkt dat? Nee, dat werkt anders. Kijk, op een goede recensie kun je eigenlijk nooit rekenen. Op een recensie mag je wel rekenen. We hebben mensen die de hele dag bezig zijn met de promotie van de boeken. En hoe doen jullie dat? Nou, op verschillende manieren. Mensen, kijk, we hebben een catalogus waarin het aangekondigd wordt. Met die catalogus gaan onze mensen van de PR alle redacties van de grote kranten en de tijdschriften langs. Om te zeggen van, nou, dit zijn de boeken die we uitgeven, dit gaat hierover, dit moet je zeker lezen, daar en daar en daarom. Daarna wordt dat nog eens nagebeld. Dus mensen van redacties worden heel goed geïnformeerd over wat wij bieden en ook over de verschillen tussen de boeken. En dan is het, ja, is de keuze aan de redactie om er wel of niet iets mee te doen. En je kunt je voorstellen dat niet alleen de mensen van de Geus langskomen op die burelen van de kranten, van de tijdschrift, maar dat alle uitgeverijen dat doen. En als je ziet wat er per jaar geproduceerd wordt, dan heb je het niet over honderden boeken, maar dat loopt echt tegen de duizenden. Kijk even naar onze boekhandelaar die er ook mee geconfronteerd wordt. Dus er worden keuzes gemaakt en we proberen die keuzes te beïnvloeden, maar dat kan maar tot op bepaalde hoogte. Dus... Maar jij zegt duizenden boeken, maar die komen toch niet allemaal bij de uitgeverij terecht? Nou, bij de uitgeverij, de kranten krijgen dat wel en tijdschriften krijgen dat wel aangeboden. En hetzelfde geldt voor televisie- en radioprogramma's, worden ook oversteld met boeken. En wij proberen daar zoveel mogelijk invloed op uit te oefenen. En je moet dat heel zorgvuldig doen. Onze mensen van de PR die kennen ook alle beslissers aan de andere kant. Dus, maar als je te veel pusht, dan werkt het averechts. Dan krijg je ook geen ingang. Zo'n uitgeverij als de Geus, jullie bestaan al heel lang. Ja. Jullie zijn verhuisd naar deze maand naar Amsterdam. En ik vind dat een gemis voor Breda. Alhoewel ja. Als ik er met mensen over sprak, de Geus kennen ze. Maar zeggen, was het dan in Breda? Ik wist helemaal niet dat ze in Breda zaten. Ja. Dus die vinden het heel gewoon dat ze in Amsterdam zitten. Hoeveel boeken worden jullie aangeboden per jaar? Hoeveel... Dan heb je het over. Nou, kijk, er zijn verschillende circuits. Hè. We krijgen heel veel manuscripten ongevraagd toegestuurd. Die we ook allemaal bekijken. Niet van begin tot eind. Maar wel om te proeven wat het is. Dan heb je het over tussen de 500 en de 600. En we krijgen natuurlijk ook via agenten, die steeds belangrijker worden in Nederland, die auteurs vertegenwoordigen, krijgen we ook boeken aangeboden. En die zijn al dan door een soort selectieprocedure gegaan. Dus van die boeken kun je wel aannemen dat ze een bepaalde kwaliteit hebben. Maar ook van die boeken geven we maar een heel klein percentage uit. Ja, wat een spannende tijd is dit eigenlijk voor jou, Yvonne. Want je wil toch graag dat je boek gelezen wordt. En het heeft toch nodig dat het ergens besproken wordt. Dat zou je toch wel enorm helpen, denk ik. Ja. Ja. We gaan weer even naar de muziek van Robert en Frank luisteren. Wat gaan jullie nu spelen, Frank? Een andere kleur, ja. Een andere kleur, ja. De geel, yellow. Ja. Het staat voor nieuw leven, lente. Dus ontwaken van nieuw leven, zeg maar. Thank you.
Yvonne, zo'n jeugd waarin je toch vaak gekleineerd wordt, waar ze geen begrip hebben, niet geïnteresseerd in jouw innerlijke wereld. Heeft dat invloed op je latere leven? Zeer zeker. In welk opzicht? Ja, wat je al noemde, zelfvertrouwen, eigenwaarde. Ja. Dat neem je gewoon je hele leven mee. Daar moet je mee leren omgaan. En wat ik me afvroeg, dat kwam bij mij op, is... je bent al 40 jaar samen met... leef je al met ook een kunstenaar, Jaap Mulder. Jullie hebben zelf geen kinderen genomen. Het kwam bij mij op of dat een bewuste keuze was. Of dat je... Dat is een bewuste keuze. Ja, ik heb dat heeft nooit, wel met je jeugd te maken. Ja, ik heb nooit... Toen ik 12 was, heb ik als groep... Ik neem de 5, alsof je ze ook maar plukt of zo. Maar ik dacht later, ja, dat wordt rampzalig natuurlijk. We gaan deze dingen niet herhalen. Omdat ik het niet aan zou kunnen dat die kinderen dan ook weer iets aan overhouden. Het moet een beetje natuurlijk gaan allemaal. Ik had het gevoel, dat gaat dus niet lukken. En je zelfverzekerdheid naar de buitenwereld, is dat iets wat je leert gaandeweg? Omdat, ja, je leert, je kunt natuurlijk een beetje om je heen kijken van hoe doet een ander dat enzovoort. Maar ook ja, het eigen werk, het beeldende werk is natuurlijk erg, de creatieve arbeid is erg belangrijk altijd geweest. Jouw moeder en jouw broer waren op de boekpresentatie. Ja. Waren ze wel trots op je? Ja, ze vonden het toch wel mooi. Ze waren ook nerveus. Ja. Ze waren ook zeker nerveus. Maar heb je daarna wel met ze over kunnen praten? Ja, ook daarvoor. Ja. Ja. Dat was ook dat was goed. Dat was ook nodig. Van hoe moet je dat nou zien? Ik zei, ja, dit is natuurlijk ook mijn verhaal. Als je een gezin hebt met diverse gezinsleden, zullen ze allemaal een eigen verhaal hebben. In iedere opvoeding gebeuren natuurlijk pijnlijke dingen. Want niemand heeft een recept. Ze zijn allemaal. Ook nu denk ik dat nog vaak voorkomt dat je... Het blijft actueel. Want zo gauw je anders bent. En jouw vader is waarschijnlijk... Ja, dat is misschien toch nog een leuk stukje om even voor te lezen. Want jouw vader is natuurlijk ook gevormd door zijn opvoeding. Zijn waardoor allemaal... het vaak dat je weet... In principe, ik heb ook genoemd... In zo'n gezin komen verschillende verhalen bij elkaar natuurlijk. Zoals je die vader beschrijft, dat zou ik toch nog even heel graag... Vaders zachte aard is niet een eigenschap, zoals buitenstaanders vaak denken, die zijn omgang met echtgenoten en kinderen vereenvoudigt. Integendeel. Veel blijft juist om die reden onuitgesproken. Dat we dingen van elkaar aanvoelen, geeft geen verlichting. We mijden openhartigheid. Hij, de ongelovige, materialist, verlicht opvoeder en charmeur, is een stuntel met het eerlijke gereedschap van de liefde. Zijn aanwijzingen en berispingen zijn goed bedoeld. Maar zelfs in brave kinderboeken zouden ze vreemd aandoen. Dat komt misschien omdat mijn moeder hem jarenlang... Omdat zijn moeder, bedoel ik natuurlijk... hem jarenlang als een meisje heeft opgevoed. Na het krijgen van haar eerste zoon, vaders broer... wilde zij dolgraag een dochter. Het werd weer een zoon, vader. Hij had prachtig krullend haar... waarvoor veelvuldig de kam is gehanteerd en de schaar geschuwd. Zijn lange pijpenkrullen bedekten zijn schouders en rug... Zijn gezicht had zachte, symmetrische vormen en zijn lippen waren vol. Zijn moeder adoreerde hem, kleedde hem in jurkjes en popperige matrozenpakjes. Ze beelde zich in dat ze nu toch had wat haar niet was vergund. Want ze wou graag een dochter namelijk. Dat veranderde toen er op straat en in het land meer dreiging ontstond. Misschien besefte ze dat een jongen op deze manier geen man kon worden. In de jongen zelf groeide verzet. Dat hij zich willoos door zijn moeder liet meevoeren is schijn. Zijn drift en ongeduld zijn in die tijd ontstaan. Toen ze uiteindelijk de dochter baarde die ze verlangde... kreeg mijn vader voor het eerst de ruimte. Ja, dat maakt dus heel veel duidelijk, hè? Ja. Is jouw vader al lang geleden overleden? Ja, in 2000. Is hij ooit nog trots op je geworden? Ja, dat blijft toch twijfelachtig. Heeft hij nooit heel duidelijk gezegd. Ik denk dat ze vonden het oké... Dat ik mijn werk deed. En ze snapten dat beiden niet heel goed, ook mijn vader niet. En
Nou ja, dat ik daar toch van kon leven, dat, dan, nou, dat was wel een bevestiging dat het oké was. Nou, het einde van het boek is eigenlijk heel schrijnend. Dat ga ik niet verklappen, want dat moeten de mensen echt mij lezen. Maar toen je, naar de middel, toen je in Breda terecht kwam, want je bent uiteindelijk naar Sint-Joost gegaan, ja, is toen jouw vrijheid begonnen? Ja, in wezen wel. Ja, je kunt zeggen, ik heb altijd de vrijheid genomen, maar dat was natuurlijk heel weinig. En toen begon het echt, ja. Dat wil dus zeggen dat het ook des te moeilijker werd, ook. Want je moet dan toch beginnen, wederom weer zonder al te veel te weten, je eigen leven te leiden. En hard te werken enzovoorts. Ik vond het natuurlijk fantastisch. Heeft het onderwijs wat je in Zeeland hebt gekregen, de scholen die je hebt, heeft dat jou geholpen om... Heeft me gered. Heeft je gered zelfs? Ja. Dus onderwijs is heel belangrijk. Nou, wat ik zo fantastisch vond, want ik denk dat je zelf niet voorgelezen werd thuis. Jawel, ja. Uit de Bijbel, gek genoeg, door de atheïsten. Terwijl zij, ja, en jullie waren een uitzondering in Zeeland. Dat was natuurlijk ook al waardoor jullie buitenbeentjes waren. Ja, zeker. Ja. In zo'n gereformeerde gemeenschap? Of, zo direct om ons heen wel. Op zich was die gemeenschap heel gemêleerd. Maar in de directe omgeving waren wel een aantal heel orthodoxe gelovigen. En dan waren wij heidenen en die waren bedreigend, zeker. Of daar moest je niet mee omgaan. Dat is de zonde kleefde hen aan natuurlijk. Ik ging daar natuurlijk wel mee om. Ik vond dat heel leuk. Ja. Yvonne, want we beginnen het einde al bijna te naderen. Ik wil nog even naar Al toe. Wat is je grootste droom op het ogenblik? Dat ik toch een publiek kan bereiken met dit werk, met mijn werk. Ja. Want het is natuurlijk ook... Ik zag nog een krantenbericht... Kunstkoppel viert jubileum. Dat is alweer 10 jaar. Dit is een artikel uit 2006. Over toen Jaap en jij een tentoonstelling hebben gehouden in de Annakerk. Ja. En wat ik zo grappig vind, het laatste stukje. Daar staat in een stukje over inkomsten. Ook financieel is hun leven verbeterd, vertelt Yvonne. In het begin leefden we van een uitkering. We hebben er efficiënt gebruik van gemaakt. We dachten al jaren geleden, dit kan niet blijven duren. We zijn meteen veel en hard gaan werken. Ook als het beter gaat, blijven de inkomsten altijd instabiel. We bouwen altijd buffertjes en verpesten niks. Maar ze delen wel graag met mensen die het echt slecht hebben in het leven. 20% van de opbrengst van de schilderijen die ze op de expositie verkopen, gaat naar de derde wereldwerkplaats in Teteringen. Daar worden machines gerepareerd en mensen uit de derde wereldlanden opgeleid om zelf reparaties te doen. Maar dat kan niet meer, hè? Nee, dat gaat niet meer. Nou, daar moest ik aan denken hoe schrijnend die crisis is voor kunstenaars. Ja, zeker. Ja, overal in het land. Ja. Toevallig stond er een artikel in de NRC of in de Volkskrant, ben ik dat even kwijt, dat het inderdaad ook landelijk de Raad van Cultuur verweten wordt dat er zo slecht met kunstenaars... Zeker, weinig bewustzijn op dat gebied, want wij zijn bezig met het bewustzijn. En wat is een mens? Met de mensen... Met het menselijke, met het vermenselijke. Want je ziet een ontmenselijking komen. En ik denk dat kunst altijd die schakel is. Omdat ze de mens als volledig wezen aanspreken. En niet alleen op grond van hun portemonnee of wat ze produceren. Wat eigenlijk onmenselijk is. Hè? Dan verontmenselijk je de mensen. Dan ben je in het middel. Ja. Terwijl het gaat om de mens zelf. Nou, ik gun het je van harte. Ik wil nog even... mensen die het boek nog niet hebben... Echt de moeite waard. Moet ik het nog even zo? Ad, ja. De Geus. Naar Amsterdam. Ja. Waarom is dat? Waarom is dat? De hoofdreden was dat Annemie Jans en Erik Visser... De oprichters en eigenaren van De Geus... hebben nagedacht over de toekomst van De Geus. Erik wordt 65, Annemie die wordt 60. En ze dachten, oké, hoe kunnen we nu De Geus voor de toekomst garanderen? Er waren een aantal opties, of kleiner worden, of wat groter worden, of aanhaken bij andere uitgeverijen. We waren natuurlijk een zelfstandige uitgeverij. En uiteindelijk is voor het laatste gekozen en is er gezocht naar een partner die op een soortgelijke manier als De Geus werkt.
En dat was dan single-uitgeverijen, waar onder andere Querido, Arbeiderspers, Nijger van Ditmar en Atheneum ondervallen. Die allemaal een identiteit hebben die vergelijkbaar is met de Geus. En uiteindelijk is, is dat ook in een stroomversnelling gekomen, wat onderhandelingen betreft. En zitten we vanaf 1 mei in Amsterdam. Ja, want de uitgeverij De Geus is toch wel een bijzondere uitgeverij. Omdat zij in de jaren 80 zijn zij al schrijvers als Kader Abdola, de multiculturele, toen we nog dachten dat we de multiculturele samenleving, dat een heel groot succes zou worden. En dat mensen daar heel erg hun best van beide kanten voor zouden doen. Toen hebben jullie dus verschillende schrijvers uit... Ja, klopt. We zijn natuurlijk begonnen met een heel groot vertaald fonds. En er is het Nederlandstalig Fonds bijgekomen. Dat heeft zich ook heel erg uitgebreid. Hè. Dit jaar hadden we de schrijfster van het Boekenweekgeschenk, Esther Gerritsen. Esther Gerritsen, ja. Dus we hebben wel een aantal successen. En op het moment dat het... Maar het was elk jaar, de laatste jaren, wel lastig om het allemaal rond te krijgen. Ja. En op het moment dat je dan gaat denken over de toekomst, is het beter om een uitgeverij te verkopen of ergens aan te haken als het goed gaat, dan wanneer je in een veel minder gunstige positie zit. Maar we dachten over onszelf ook als een bijzondere uitgeverij. Zelfstandig, eigen beleid voerend, met aandacht ook voor literatuur uit de derde wereld. Nou, er waren een aantal van die... Maar jullie eigenlijk over de hele wereld. Hè? Jullie krijgen de hele wereld op het ogenblik literatuur. En jullie hebben natuurlijk ook veel mooie thrillerschrijvers gehad. Mooie thrillerschrijvers. Wij zijn ook... eerste begonnen met heel veel literatuur uit Scandinavië te vertalen. Komt dat doordat jij, want dat viel me op toen ik over jou las, dat je Deense taal- en letterkunde hebt gestudeerd. Toen dacht ik, hij heeft misschien wel een Deense liefde gehad dat hij dat begonnen is. Maar jij, dat is niet zo, hè? Die Deense liefdes gaan we het na de uitzendingen even hebben. Ah. Erik Visser was al eerder bezig, want die had een enorm goede neus voor waar anderen niet mee bezig waren. Omdat ze dat commercieel niet interessant vonden. Dus hij was al eerlijk bezig met die Scandinavische markt. En toen ik erbij kwam, heb ik dat Scandinavische fonds onder mijn beheer gekregen. En het Nederlandstalig fonds. Dus dat was net de periode 95 dat Marianne Frederiksson ook... met Anna, Hanna en Johanna enorm doorbrak. Daar hebben we een enorme bestseller geworden. Enorme bestseller. Maar ook heel veel andere Scandinavische literatuur, omdat dat toch heel dicht bij de belevingswereld van de Nederlandse lezer stond. Ja. En Arnold Groenberg is ook bij jullie begonnen, hè? Nou, is niet bij ons begonnen. Arnold Groenberg had het idee van, ik wil onder een andere identiteit gaan schrijven. Ja, Marek van der Jacht. Ja. Om te kijken of mij dat ook een andere manier van schrijven oplevert. Uiteindelijk kun je toch je eigen stijl niet verloochenen. Het is een hele toestand geweest. Maar ik herinner me nog dat het heel lang dat ze niemand wist dat hij het was. Nee, toen hebben ze bij NRC een journalist opgezet, Arjen Fortuyn, die daarna hoofdredacteur literatuur is geworden. En die heeft zich erop vastgebeten. En die heeft uiteindelijk ontdekt, ook omdat ze in Italië een bureau inschakelde wat de teksten van Groenberg ging vergelijken met die van Marek van der Jacht. En er waren zoveel overeenkomsten. En uiteindelijk hebben we bij de tweede roman van Marek van der Jacht, die in Wenen is gepresenteerd, heeft hij zelf het boek gepresenteerd ook. En heeft hij een verhaal gehouden over Marek van der Jacht. En heeft hij niet echt toegegeven dat hij het was, maar heeft hij eigenlijk de mystificatie nog groter gemaakt. Ja. En uiteindelijk heeft hij daarna een essay geschreven, Groter dan de waarheid, geloof ik heette dat, waarin hij dan de dood van Marek van der Jacht aankondigde. Nou, ik wens jullie heel veel succes in Amsterdam. Het lijkt me geen straf voor jou om 3 dagen in de week naar Amsterdam te gaan. Hè? Amsterdam is heel leuk, er is een hele fijne dynamiek in het... Het is een soort krantenredactie geworden, zo gaat het er een beetje aan toe, er gebeurt van alles. Alleen het zou iets dichter bij Breda moeten liggen, maar daar kunnen we weinig aan veranderen, vrees ik. Ik moet gaan afkondigen. Tot zover deze laatste aflevering van Meis en Zondag van dit seizoen. Ik wens jullie allemaal alvast een hele fijne en goede zomer toe. En na de zomervakantie op zondag 11 september ben ik er weer. Tot dan!